Blij dat de Glij 75 jaar IJsclub de Veste. En dat is natuurlijk een prachtige titel. Gaat op het feit dat ze normaal hier altijd over het ijs glijden in IJsendijken in de winterse toestanden. Vandaag dus graag wat behoord weer, maar de weersvoorspellingen die zijn goed. Het schijnt alleen maar beter weer te worden. En als het regent, het maakt niet uit, de deelnemers zullen waarschijnlijk toch een nat pak gaan halen hier in de vesten van IJsendijken. Hartelijk welkom meneer Ploegaert. Goeiedag. Deze prachtige ochtend in IJsendijken. Ja hè. Namens de gemeente Sluis, u gaat waarschijnlijk een aantal prachtige woorden tot het publiek en tot de organisatoren spreken. Aan u het woord meneer Ploegaert. Ongetwijfeld. Ja, IJsendijk is voor mij toch altijd een beetje thuiskomen. Ik moet eerlijk zeggen, ik was even verrast toen ik in mijn agenda ineens zag dat ik een uitnodiging had gekregen van de IJsclub om een startschot te geven. Dacht ik van ja, dat klopt iets niet. Dat is waarschijnlijk zijn ze 6, 7 maanden mis. Maar dat bleek dus niet het geval te zijn. Want de IJsclub is natuurlijk ook in de zomer actief. En dat blijkt wel met dit mooie festijn. Blij dat de Glij, wat u al zei, een persiflage op de land en zee in de lucht. En ik denk dat het de eerste keer is dat volgens mij het vestje op deze manier ook gebruikt wordt. Maar ik heb nog een cadeautje bij me ook, want we hebben een jubilaris natuurlijk, want de IJsclub bestaat dit jaar 75 jaar. Het is er niet aan te zien, maar toch wel denk ik hè. En ja, bij een jubilaris hoort natuurlijk een cadeautje, dus ik wou eerst dit aan de voorzitter van de IJsclub overhandigen. Misschien wel leuk dat u het ook even open maakt, want ik weet jullie hebben geen clubgebouw hè? Ja, het koek is ook niet aan. Ja, maar ja, die is wat tijdelijk natuurlijk. Het is wat tijdelijk, ja. Het is wat tijdelijk. En we hebben wel eens van die mooie klokken hè, met het logo van de gemeente Sluis, maar we dachten ja, dan moet je die dan weer op gaan hangen. Als die tent vooraf gebroken is, lukt het ook niet hè. Dus we hebben aan iets anders gedacht. Ja, een deel van de EHBO is altijd ja, dat is altijd een deel van de EHBO al later is. Ja. Maar we dachten we maken toch wel een schildje voor. Prachtig. Ja. Heel mooi. 75 jaar jubileum van IJsclub de Veste. Nou, nogmaals proficiat. Dankjewel. En ik hoop dat jullie nog heel veel jaren doorgaan, hè, want dat zal wel zeker lukken. in. Bianca en Roland zijn jullie er klaar voor de vuurdoop. De tijdwaarneming klaar. De wethouder klaar. Dames en heren, attentie, blijft alsjeblieft aan de kant. De spetters zullen enorm zijn. En daar gaan we. Oh, dat was een fantastische, prachtige duik. Voorzitter Roland Kijker gaat toch proberen die bel te buiten. Een vrije slag. Luidt de bel na het start. En dan gaan we. Henneportering, lukt het van vandaag te worden. Luc Segers. Die neemt even de tijd voor. Heeft de pers meegenomen. Luc aan de kant uit. Aan de kant uit Luc. 3, 2, 1. En dan gaan we. De Veste Piraten. Op weg naar. Oh, dat is een fantastische. En de bel wordt geluid. 6 seconden 19 honderdste. Snelste tijd tot nu toe voor de Veste Piraten. 6:19. 6.19. 6 seconden 19 honderdste. Voorlopig eerste plaats in het tussenklassement naar 4. En dan gaan ze de vurige boeren. Dames en heren, als we er eens af willen. Dan gaan ze de boeren. Vijf, 59, 5, 9 en 9,59, 9 seconden, 95 honderdste. 9,59, 9,59 was het. 9,59.